als leiderschap foutloos moet zijn, dan gaat het natuurlijk niet. Het gaat er natuurlijk juist om dat je kunt leren van je fouten. Het lerend vermogen, het vermogen om te reflecteren. Wat ik zelf in de functies waar ik gezien word als leider, vind ik mijn voornaamste taak om anderen de moed te geven om bloemen aan het ravijn te plukken. Dat ze echt risico's durven nemen. Dat je eigenlijk ook wel gevoeld wordt als degene die in het touw voor de ander vasthoudt. Hè? Dat je de moed geeft om te exploreren, om nieuwe dingen te onderzoeken. Maar ook natuurlijk, je moet ook bereid zijn om te reflecteren. En gewoon eerlijk zijn. Eerlijk zijn en zeggen hoe het zit. Dat vind ik leiderschap. En dan moet je wel heel rolvast zijn en ook consistent zijn in het beeld wat je uitdraagt. En dat moet ook echt samenvallen met wie je bent. Dan moet je ook streng zijn naar jezelf. Dat is toch het soort rolvastheid wat mensen wel van je verwachten. Ik heb er ontzettend hard aan gewerkt. Heel veel geoefend. Je bent het niet als je begint. Hè? Het is gewoon, je hebt het nooit kunnen oefenen daarvoor. Dat je kunt kiezen voor gedrag wat ten goede komt aan het vervullen van de rol. Maken we dat waar? Hè, dat was eigenlijk mijn. Dus ik had wel een missie. Ik zat daar niet voor mezelf. Dus dat, hij stimuleerde ook wel dat ik goed nadacht over de rol. Maar het ging mij niet om mij. En het ging mij om die kamer, zoals een oud collega zei, goed op de groepsfoto te krijgen.